Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krul in het heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Afwaskje. Tomke en Romke zitten in de keuken. Iedereen giet de bel. Tomke, kies toch even chef water bij de Doris? Ik heb het zat druk. Tomke doet de doorriepen. En waar stiet er op het paadje? Janna Joe. Hoi, Tomke. Zullen we bootje? Ja, leuk. Wat zullen we doen? Oh, daar hebben we Janne Joe. Hoi, Cornelia. Huh, je kan mij mooi even helpen. Je kan wel even van mijn afwaskje. Er staan een safvolle smare kopjes en borden op het onrecht. Of wil je hem dat wel doen? Ja, leuk. Ik maai dus nooit afwaskje. Us mem dat het altijd in de afwaskmachine. Ja, dat is handig. Maar wij hebben net zo'n machine. Jim binnen Jood, mijn afwasmachine. Goed? Ja, vinden we leuk, hè, Janne-Joe? Ja. En ik het dan? Maar ik afwaskje. Ik in de smarige bootjes wel afslikje. Hé, jakkes, pa. Dit had kindertje, Romke. Toon mij een orenkeer wel weer eens helpen. Oh, wat gemeen. Romke giet leuk in een hoekje lezen. Hij shot naar Tomke en Janna Joe. Eerst door ze warm water in een topke. Dan spuitte Tomke er wat afwasgoed uit een flesje in. Oeh, ik knip wat te vol. Nou zit er een hele protte shampoo in het water. Inderdaad, ik wat, Janna-Joe? Nee, hè. Dan wordt het nog skinner. Tomke en Janna Joe beginnen. Janna Joe doet de kopjes in het water en Tomke maakt ze met de afwaskwast skin. Al gauw is de afwas geen dien. Klaar. Wat zullen we nou doen, Tomke? We kunnen wel een hele protte skom, meidje. Maar een rietje en dan heel vol blazen, sjom maar. Tomke krijgt een rietje. Hij doet het in het water en dan blaast er. Oh, Master Jen. Zo'n potte skom krijgen we nou. Oh, sjom maar. Een hele berg. Nou maar ik. Ik wil lekker graag mijn bootje. Ik wil lekker skom, meidje. Janna Joe shot even naar Romke. Die zit zo sneu te sjen. Tomke, zullen we Romke in het bad dwaan? Ja, dat is leuk. Was toch wel in bad, Romke? In het bad? Maar hier is geen bad. Nee, maar dan watchen we dat uw stopke het bad is en dan bestoot uw lietse poppen en dan is het in het bad, oké? Ja! Romke is zo blij dat er mij dwaan mij. Tomke en Janne Joe krijgen het hoentje bij kop en stut en hopla, dest die het er al in het afwastopke. Auw, wat in het water heet. Oh, wat zit er een protte skom in het bad. Nou, moeten we Romke waskje, Tomke. We toch eerst al je skom op zien hier. Tomke en Janne Joe scheppen skom uit het water. Dat doggen ze op Romke zijn buik en op zijn poortjes. Ja, doe maar dik wat op zijn kopje, Janne-Joe. Romke liet het wel een slagje en mijn taart. Nee, ik ben inderdaad. Ik ben een lietse poppen. Tata, tata, je bent er mijn wasje. Tata. Tomke, In één bedenkt Janna Joe wat leuks. we kennen Romke wel helemaal onder het skom dwaan en dan zeggen we Sjen Cornelia dat Romke voort is. Ja, dat is een leuke grap. Was dat voor, Romke? Ja hoor, maar dan moet je niks verklappen, hè? Nee, zelfs net. En dan moet heel stilstaan, bloeien, goed? Oké. Tomke en Janne Joe doggen nog meer skom op Romke. De hele Romke is voort. Dan roept Tomke en Cornelia. Cornelia! Cornelia, kom eens! Romke is voort. Hast du Romke action? Romke voort? Maar hoe kan dat nou? En ze krijgt weer er hier nog. Romke! Romke, waar bist du?
Tomke en Janaju, door gekrek had ze saberen goer. Oh, uw leven Romke in en net meer. Cornelia ziet het alles al. Onder de tafel, achter de bank, achter de televisie. Waar kan Romke wezen? Zal ik de politiejongens naar bellen? Maar wat is dat? De Skomberg begint te wiebelen. En ineens zaait de Skomberg. Alle skom vlucht door de keuken. Tomke, Jannejoe en Cornelia zitten eronder. En Romke is weer bleed. Wat zeg ik nou? Had je mijn hoen in het oven stopke? Wat dat jet zo net, ja? Romke is dus net een kopje of een bootje. Nou, kom Romke, ik zal je de gauw uittillen. Cornelia zet Romke op een groen en droeg het hem aan. Ik vraag het skom van Tomke en Jannejoe. En wat zei ze dan? Nou, zo'n afwasmachine is misschien doos net zo gek. Nee. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.